Vrijdag 13 januari is het weer zoiets. Het PNM Liedjesfestival. Dit jaar in Boulder. En ook deze artiest duidt met. Je hebt voor de eerste keer de liedjesavond gewonnen in Graashoek. Wie vult het? Wie is het voor u? Voor ons heel apart, want we hebben mogen proeven aan 2 LVK-finales als voorbeeld. Maar we waren nog nooit winnaar in Graashoek en dus we zijn nog nooit op PNM geweest, althans op het podium. Wel heel vaak bij PNM, maar wel in de zaal. Ja. En maakt het dat extra speciaal om nou voor het eerst Graashoek in de eigen gemeente, in Boulder te mogen vertegenwoordigen? Ja, daar zijn we trots op. Ja, daar zijn we wel heel blij mee, ja. En je hebt ook voor het eerst 2 prinsen in het midden. Die komen straks ook bij de oud-prinsen. Nu weet ik die is nogal heel goed in de keuken. Die heeft voor mij ook al flink in de watten gelag. Wie is het voor u? Ja, dat is mooi. We zijn er hartstikke blij mee. En het zijn inderdaad jongens die in de horeca actief zijn. En dat merk je op sommige vlakken wel, ja. Dat is niet veel. Dan hebben we eierbakken en zo, afteren. Nou, een eitje is eigenlijk te gewoon. Ja. Ja, goed. Hè? Ja, dat zeker. En dat betekent ook dat je dan, omdat je natuurlijk heel goed in de watten gelag wordt, dat je op het podium extra gas moet geven om weer fit te raken. We proberen altijd extra gas te geven. Dus dat is niet afhankelijk van hoe hard we in de watten worden gelegd. Dat gaat nooit te hard. Op het eind van de avond gaat het wel eens wat te hard. Maar het komt wel goed. En met witte ijzer steun zingen witte onderliep. We zien de koning te riek. We zien te prinselijk, te vorstelijk, we vieren te hartstochtelijk. Dit is de dolle zon op Holland, alle kroegen zien te vol. Tot niet een hartelijke weer doorknallen door een Stijnse moor. En wie de held die we weer plegen tot het allerlaatste Dit is te gek, de zoete prachtig, de gaaf de aard, de allemachtig, de oostenrijk te veel beloven. Dit wil de wiet die gekke vaste te